In dit maisveld zou het nieuwe crematorium komen matten. Vol in het zicht van dit buurtje onder Jousterwei. En het verkeer komt aans hier achterwij. Dus bondelen de omwoners harden krijgen. Dat is een hele inbreuk op onze privacy. Want ja, we zijn hier nou rustig en samen zitten we in de tuin en dan, dan wil je wel minimaal 2 keer met een rouwstoet confronteerd. En daar worden zij net blierd van. Liekos van de uitstoot van fijnstof die de buurt verwacht. Boppen dat zou de verschijning volslijn oestallig wezen. Volgens ons is de capaciteit ook toereikend in Friesland. Dus is het wel nut of noodzaak dat er zo'n crematorium. Willen we dat ze elkaar gaan concurreren? We hebben nog een prachtige sneek op einde. Wij vragen ons af, is het nodig? Dus binnen de beide verhalen joert op sjouw. Om zo volle mogelijk mensen mee te krijgen, had de politiek hierop praat. Ja, goedemiddag. Ja, hoi. Hey. Hoi, Nou. we hebben gewoon een spreekje. Het is tot 2 december, ik mei. Natuurlijk. De ruimtecommissie. Natuurlijk in het mei, ja. We vervolgen op 2 december. Dan praat de gemeente van de Frieske Marren er voor het eerst over.